Vandaag staat de poëzie centraal in het Vlaams parlement. Wij vroegen enkele politici naar hun favoriete gedicht. Voorzitter Marleen van der Poorten gaat voor de melancholie. Eeuwigheid van Bart Moeiaert. Er zijn plekken waar ik zonder glimlach niet meer langs kan. Ooit is daar een grap verteld, een kus geroofd. Iets voor het eerst gedacht. Ter hoogte van mijn oor, bijvoorbeeld, heb jij me op een nacht beloofd dat eeuwigheid een leugen is, maar dat het daarom tussen ons niet minder lang gaat duren. Meer woorden waren er niet nodig. Een mond spreekt vanzelf al mooi, en huid heeft een geheugen. Jij blijft mijn hals, mijn navel, mijn holte van mijn knie voor altijd bij. Zonder glimlach kan ik aan geen plek voorbij.